Een Deense vlag. In Meerlo. Ja, het zou je ook zomaar Deense kentekenplaten kunnen zien daarachter op dat huisje. Dus. Oh, wacht, en nog allerhande teksten. Oh. Dat kan niet, man. Doem. Oh, dat is dan weer gewoon in het Nederlands. En ook geen Scandinavische namen op het naamplaatje. Helle en Pelle. Goedemiddag. Hey, goedemiddag. Goedemiddag. Is het al middag? Volgens mij is het eind van de morgen. Maar goed, Over 3 minuten. aan de middag heb je, of aan de morgen heb je niks meer. Aan de middag nog wel. Ik ben Bas. Dat weet ik, Bas. Oh, Wij kennen elkaar nog van heel lang geleden. Van de Omroep Venlo nog. oh. Ja, zo Dat- lang is het geleden. Nu is dat echt lang geleden. Dat Ja. is al ruim 26 jaar geleden. Ja. Maar help me even. Ik heb in dat tijd, heel lang geleden, bij het bureau communicatie van de politie in Venlo gewerkt. Oh, ja. Dat is lang geleden, hè? De Peter van Rij. Ja. Daar staat hij. Ja. En met dingen had ik ook vaak contact met Hans. Hans van Kruchten. Hans van Kruchten. Ja. Ja. En een tijdje geleden hebben we zelfs David van Delft nog Oh ja? in het programma gehad. Dat is alweer een tijdje geleden. Volgens mij is hij inmiddels overleden. Oh, Ja, maar dat... bijzonder officier. Peter, laat dat nou net hetgeen zijn wat ik ook tegen hem gezegd heb. Ja? Ik had altijd wel, nou, ik wil niet zeggen dat ik bang voor hem was, Ja? als beginnend journalistje toen. Maar het was wel iemand waar je ontzag voor had, want die kon dwars door je heen kijken, hè? Nee, ja. Een klassieke autoriteit. Oh, wat druk je dat mooi uit en hoe strategisch ook. Ja. Ja. Goh, Maar, ja. Peter, hoe is Ja. het met je? Ja, goed. Ja? Al lang met pensioen. Lekker leven. Oh, dat is belangrijk. Ja. Ja, en met de jaren komt er hier en daar een kreukeltje. Hè. Ik moet over, weet ik niet, een half uurtje, 3 kwartier naar de fysiotherapeut. Even wat dingen doen, maar dat hoort bij het leven, hè. Dat hoort bij het ouder worden. Nou, zolang het je niet in ernstige mate belemmert. Nee, valt allemaal mee. We kunnen nog van alles, we doen nog van alles. En in zijn algemeenheid hebben we een heel aangenaam leven, Bas. Hoe lang woon je al in Milderen? We hebben dit gebouwd Oh, kijk! in 2008. Een van onze kinderen heeft de eerste steen gelegd. Kelly! En we zijn hier in maart, april 2009 komen wonen. Ja. Naar volle tevredenheid nog altijd. Ja. Ja? Ja. Wij hebben de kans gekregen om een klein stukje te kopen. Klein stukje grond, hè. Dat was toen dat project Ruimte voor Ruimte. Ja, Boerenstallen afbreken ja. en percelen grond kopen van 1500 vierkante meter groot. En we hebben toen tegen elkaar gezegd, dat moet je niet doen. Want je wil iets hebben om oud te kunnen worden. En dan moet je niet een tuinman huren en weet ik wat allemaal, omdat het stuk grond zo groot is. Nee. Dus we vonden hier een klein stukje grond. En daar hebben we dit huis mogen bouwen. En daar wonen we met ontzettend veel plezier. Jij en Charlotte. Ja. Hoe lang zijn jullie samen? Samen zijn we denk ik een kleine 40 jaar. En we zijn in mei 3 keer 11 getrouwd. Ah. Was dat nog iets bijzonders voor iemand die niet de Limburgse tong machtig is? Nee, dat kwam hier om de hoek. Woont een hele bijzondere oud-prins, Serge Koenders. Hallo! En die is... Ah! Om de weg. Ik ga ervan uit dat jij Charlotte bent. Ja, ik sta op de voordeur, bij de voordeur. Ik ben Ja, oké. Ja, oké. en dat is ze ook nog. Ja. Ja. Ja.
wij kletsen even bij, want ik heb Peter al heel lang niet meer gezien. Oh, jullie kijken. Oh, nog van Van ver. heel vroeger, toen ik bij Omroep Venlo werkte. Hallo Charlotte. Oh, ik ben vet. Hoe? Hoi. Charlotte is aan het Oh, koken. Ik ben aan het Oké, koken. hallo. Hallo. Wij, Hoi. we Goed, hebben- we gaan verder. Ja, wij kletsen even bij als je Doe het maar. goed vindt. Doe Ja? maar. Oké. Een bijzondere prins woont hier. Een bijzondere Ja. oud-prins. Een bijzondere oud-prins. Die is 3 jaar prins geweest in coronatijd. Dus die kon niet aftreden. En die kwam zijn nieuwe prins. En wij hadden het er zo over een keer hoe lang getrouwd en feestjes vieren. Wij vieren heel veel feestjes hier in de Oh buurt. ja? Oh. En die zei, nee, je bent geen 33 jaar getrouwd, ik ben 3 keer 11 getrouwd. Kijk. Dus dat hebben we maar geadopteerd. Ja, leuk. Ja, leuke tradities zijn ook leuk om te adopteren, hè? Ja, zo is dat. Ja. En dat is, ja, wij vieren wel altijd carnaval. Ik ben in Nijmegen geboren. Hè. En daar, ik heb nog foto's dat mijn moeder mij als kind van op de kleuterschool, waarbij je dan 4, 5 jaar netjes verkleed naar school gingen om carnaval te vieren. Oh, en hoe was je dan op die bewuste foto verkleed als? Verpleegster. En niet dat ik dat ooit geambieerd heb, maar toen hadden we al een beetje, ja, Zuster P. ja, Zuster P was je. strenge zuster. Een strenge zuster. Ja. Maar met z'n hoeveel waren jullie thuis? Hoeveel kinderen? 2 kinderen, 2 kinderen. ja, Een broer had je nog? een zus. Ik heb nog een zus. Wat grappig dan dat ze. Want ik wilde nog vragen, had ze dan misschien liever een dochter gehad? Maar die had ze. Nee, ik denk dat we dat zelf mochten kiezen. En jij wilde als verpleegster. En ik wil dat was iets wat je nooit zult zijn. Ik denk dat het ook een beetje een dwars karaktertrekje is. Zo, van iets willen doen, Ja. of iets willen zijn, Ja. of iets willen beleven wat je van nature niet bent. Even buiten je comfortzone stappen. Hè? Ja. Ik stap nu even ook uit mijn comfortzone en ik stel even een vraag die misschien wat onbehouden is. Maar heb je dat op latere leeftijd ook nog gehad, dat je in vrouwenkleren je wilde... Nee, meestal niet. Nee, Oh, dan ja, doe ik je een hebt net stapje naar Charlotte voren. ontmoet, dus haar lingerie past mij sowieso niet. Nee. Nee, nee. Nee, Oh, hij kan tegen een grapje. ja, als dat toch niemand kan. Een beetje. Maar wanneer wist jij, Peter, dat jij bij de politie wilde? In 1970. Wow. En ik werd heel snel aangenomen, dat ging me veel te rap. En ik wilde nog wat van de wereld zien, dus ik heb een jaar... Ik heb gevraagd of ik een jaar later mocht beginnen. En in dat jaar heb ik via een uitzendbureau allerlei dingen gedaan. Allerlei klussen, allerlei... Dat komt me enorm Ja, bekend voor. Een soort van sabbatical. Nee, Maar wel veel leven- meer het idee, en dat was toen, hè, we leven nu in een heel andere tijd. Maar toen was dat als je een baan kreeg als ambtenaar bij de overheid, dan doe je dat tot je pensioen. Ja. Punt. Ja. En dat realiseerde ik me toen wel. En ik wilde voor die tijd nog wat wilde haren kwijt of zo. Ik weet, ja, het is dat is gelukt, hè. gelukt. Het is gelukt. Ik wilde nog wat dingen doen. Ik wilde nog wat beleven. Ja, dat heb ik gedaan. En dat was leuk. En toen ben ik in april 1972 bij de politie begonnen. En ik ben officieel, wat is het nou? 8 jaar geleden gestopt. Ja, 8 jaar geleden. Mis je dat nog wel eens? Ik had het idee dat ik dat vreselijk zou gaan missen. Want ik was hele leuke dingen aan het doen. Echt bezig met van alles en nog wat. En ik heb het geen seconde gemist. En dat was een hele rare ontdekking. Dat kan ik me voorstellen. Ja. Wat is jouw verklaring daarvoor? Wat ik mijn kinderen probeer duidelijk te maken, is dat wij in een systeem zitten van moeten. Ja. En dat begint al als baby, als peuter. Je moet op een potje plassen. En dan moet je naar vroeger de kleuterschool en nou naar groep 1. En dan moet je best doen, want je moet overgaan. En je moet je bromfietscertificaat halen. En je moet je rijbewijs halen. En je moet naar school en je moet een baan vinden. Je moet een huis vinden. Je En- moet belasting betalen. Gelukkig wel. En dat duurt, dat moeten, dat zit zo in ons ingebakken dat we ons helemaal niet meer realiseren dat we dat allemaal moeten. En dat stopt op enig moment. Ja. Dan hoef je niet meer om 7 uur op. En dan hoef je, en dat was zo'n
bevrijdende gedachte en gevoel. Daar heb ik maandenlang echt iedere dag, de hele dag van genoten. Dus ook mannen kunnen in de overgang komen. Ja, Van moeten naar ontmoeten. ontmoeten. Ja. Ja. En die is wel heel leuk. Die Ja? is wel heel leuk. Nou, ik ken ook verhalen van mensen, niet alleen maar mannen, maar die dan echt wel even Ja. de weg kwijt zijn. Ja. En die daar ook tegenaan zitten te hikken. Van, Ja. oh jee, weet je, dat zwarte gat. Ja. Ja, omdat er geen andere invulling is in het moeten. Wat ik probeer duidelijk te maken is dat je dus meer dan 60 jaar lang een gevulde agenda hebt gehad met moetdingen. Ja. En dat realiseer je helemaal Ja. niet. Dan moest je weer een interview geven aan mij als ik met mijn cameraman op kwam draven. Was er weer wat gebeurd in Venlo. Ja. Ja. En dat is ik heb dat altijd heel erg leuk gevonden. Ik heb bij mijn afscheid gezegd, ik zal best een keer met slechte zin naar mijn werk gegaan zijn, maar ik kan me die dag niet herinneren.